Zeeland is goed voorbereid op nieuwe coronagolf, want er zijn veel Zeeuwen ingeënt. Ik heb astmatische bronchitis, mevrouw astma. Ja, dan wil je dat risico niet nemen. En verder in deze Zeeland nu. De laatste keer voor Carlo uit Meliskerke. En oudschrijver en politicus krabbelt langzaam weer op. Goedenavond. Zeeland is goed voorbereid op een nieuwe golf coronabesmettingen. Dat zegt de GGD Zeeland, nu het aantal virusdeeltjes in het riool recordwaarde heeft bereikt. Een teken dat vele mensen het virus hebben. Vooral de hoge opkomst bij de laatste vaccinatiecampagne stemt de GGD hoopvol dat Zeeland inderdaad goed is voorbereid. Nou, we zien in Zeeland een hele goede opkomst. We hebben ruim 80.000 burgers gevaccineerd. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Nog tot en met de laatste dag van de vaccinatiecampagne, afgelopen vrijdag, was het dan ook erg druk bij de priklocaties. Ik heb astmatische bronchitis, mevrouw astma. Ja, dan wil je dat risico niet nemen. Dus we zijn blij dat we de prik hebben. Ja, hij wil er nog niet door. Nee, hij wil nog een poosje bluffen hier zo. Dus we zijn allebei op leeftijd, dus dan ben je toch vatbaar. Zo is dat. Met al die prikken in de armen zijn relatief veel mensen goed beschermd, nu het aantal besmettingen ongekend hoog oploopt. De hoeveelheid virusdeeltjes in het riool was nog nooit zo hoog als nu. Maar volgens de GGD Zeeland helpt de relatief hoge opkomst in Zeeland om deze nieuwe coronagolf het hoofd te bieden. Dat betekent dus eigenlijk dat we toch een aanzienlijk deel van de Zeeuwse burgers gevaccineerd is. Wat toch een extra stukje bescherming brengt. Dat wil niet zeggen dat deze mensen het niet kunnen krijgen. Want ondanks dat je gevaccineerd bent, kan je nog steeds COVID krijgen. Dus, en daar ook ziek van worden. Maar de verwachting is wel dat deze mensen die gevaccineerd zijn, dat die niet ernstig ziek worden. En dus dat ook niet leidt tot ziekenhuisopnames of nog erger tot overlijdens. Dus in dat opzicht zijn we relatief goed voorbereid op de golf die momenteel gaande is. Voorlopig was dit de laatste vaccinatieronde. De vaccinspuiten worden nu dus weer even aan de wilgen gehangen. Maar het is niet ondenkbaar dat er volgend jaar weer geprikt gaat worden. Maar ja, daar moet de minister nog een besluit over nemen. Ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, het aantal besmettingen loopt hoog op, hè? Hoor ik in de reportage. Hoe hoog? Nou ja, dat weten we niet precies, want dat wordt niet meer voor getest. Maar wat we weten is dat voor kerst de hoeveelheid virusdeeltjes van COVID-19 in rioolwaterdata hoger waren opgelopen dan tot nu toe was geregistreerd. Ook van de afgelopen jaren? Ja, van de afgelopen jaren tot nu toe. En met de kerstdagen komen mensen ook weer bij elkaar. Dus waarschijnlijk is het aantal mensen dat corona heeft nog iets verder opgelopen. En ja, hoe erg is dat, dat hoge aantal besmettingen? Ja, volgens de GGD Zeeland valt de impact op zich wel mee, omdat we heel veel immuniteit hebben opgebouwd. Ook met deze vaccinatiecampagne. En ja, aangezien er hier in Zeeland relatief veel ouderen en mensen met een zwakke gezondheid die prik zijn gaan halen, staan we er volgens de GGD best wel goed voor. Laat ik het zo zeggen, volgens de deskundigen hadden we andere jaren met dezelfde rioolwaterdata veel meer ernstig zieke mensen in de ziekenhuizen gehad. Dan komt de oud- en nieuwviering er weer aan, Jannes. Kruipen we toch weer met z'n allen bij elkaar. Kunnen we dat wel doen met een gerust hart oud en nieuw vieren? Ja, dat ook weer niet helemaal. Het advies is nog steeds, als je symptomen vertoont, ga dan niet bij ouderen en kwetsbaren langs. Dus ja, als je loopt te hoesten of je bent aan het snotteren of je hebt koorts, ga dan niet staan proosten met je omaatje van 90 bij wijze van spreken. Ja, dat geldt niet specifiek voor corona. Dat geldt voor alle luchtwegvirussen. Of het nou griep is, corona is of wat anders. Maar de kans is volgens de GGD in ieder geval heel klein dat de ziekenhuizen gaan vollopen. Jannes Goedbloed, dankjewel. ProRail wil de Zeeuwse spoorrail stabiliseren door het plaatsen van sensoren, het aanbrengen van extra zandlagen en een betere drainage. Want zo kan overvloedig regenwater beter worden afgevoerd, waardoor verzakkingen in de toekomst zoveel mogelijk kunnen worden voorkomen. De sensoren moeten verzakkingen trouwens vroegtijdig signaleren. Dat laat ProRail weten in reactie op een boze brief van het provinciebestuur. Dat wil snelle maatregelen om nieuwe problemen te voorkomen. Door zware regenval verzakte het Zeeuwse spoor eind november op verschillende plekken, waardoor treinen uitvielen en er ook veel overlast was voor de reizigers.
Een man van 20 uit Middelburg en een man van 18 uit Den Haag zijn door de rechtbank veroordeeld tot 100 uur werkstraf en het betalen van een schadevergoeding van in totaal €1500. De twee lokten een man in de val via een dating-app. Die dacht met een jongen van 16 af te spreken in het Nollebos in Vlissingen. De twee jonge mannen kwamen daar tevoorschijn en wilden geld. Anders dreigden ze openbaar te maken dat de man een seksafspraak had gemaakt met een minderjarige. Vanaf vandaag kan er weer vuurwerk gekocht worden, ook in Meliskerken, waar vuurwerkverkoper Carlo Rotte met een dubbel gevoel achter de toonbank staat. Want al ruim 20 jaar verkoopt hij vuurwerk in zijn zaak, maar dit jaar voor het laatst. Carlo Rotte, wat is je bijnaam hier? Ja, dat roepen ze al jaren. Carlo Rotjes. Ik hoef niet te vragen hoe dat komt. Nee, dat hoef je niet te vragen. Nee, dat is er echt in al die jaren wel ingeslopen. Het personeel was vanochtend vroeg al druk bezig met het bij elkaar rapen van het vuurwerk. Voor de laatste keer maken zij zich op voor 3 spannende en drukke dagen. En daarna begint Carlo met zijn partner Leslie aan een nieuw avontuur in de Dominicaanse Republiek. We gaan de zon opzoeken. Na die 10 weken regen gaan we de zon opzoeken. En niet alleen dat, ze openen daar een hotel met appartementencomplex. De zaak in Meliskerken is verkocht en Carlo laat hem met weemoed achter. Op het vuurwerkgebied wel. Ja, dat gaat wel een beetje aan mijn hart. Maar ja, goed, nieuwe kansen, andere leuke dingen. Zo is het. Ik ga er niet bij zitten treuren. We moeten door. De komende dagen zijn nog druk met de vuurwerkverkoop. Half januari vertrekken Carlo en zijn partner en verlaten ze Meliskerken. Zeeschildpad Bluff blijkt te zijn overleden aan een longontsteking, zeggen onderzoekers van de Universiteit van Utrecht. Het dier spoelde ruim een week geleden nog levend aan op het strand van Zoutelande. Ze werd daarna opgevangen in diergaarde Blijdorp in Rotterdam, waar ze gisteren is overleden. Na Bluff spoelden er nog 2 andere schildpadden aan en met die 2 dieren gaat het wel goed. Dat deze bijzondere dieren aanspoelen heeft mogelijk te maken met een opwarming van het zeewater hier in de regio. Tunnelteleurstelling, verroompotisering, tunnelscheur, DNA-drol. Wat is het Zeeuwse woord van het jaar? Omroep Zeeland heeft een verkiezing uitgeschreven en dit zijn de 8 kanshebbers waarop je kan stemmen. Tunnelscheur, ja. Hij zal waarschijnlijk nog niet gelijk onder water lopen, denk ik. Maar ja, het is toch een bouwfoutje, denk ik. Tunnelteleurstelling zal wel zijn dat het nog steeds de tunnel dat je ervoor moet betalen. Proefploffen, misschien het opblazen van de oude sluis. En DNA-drol? Oh ja, dat was iemand die had een idee dat ze dan gingen kijken van wie de hondendrollen waren. En dan uit het DNA. Ja, prachtig. Is er een woord waarvan u denkt, oh, daar zou ik op stemmen? Dat vind ik wel heel opvallend. Ik denk dat tunnelscheur. De verroompotsering. Waarom? Nou ja, maar het gewoon een beetje te veel wordt, zo zachtjes aan. Die tunnelscheur, dat vind ik bijzonder. Ik denk toch die PFAS-moestuin. Het is wel een hot item. Nou, dan vind ik de DNA-drol wel leuk. Ja, die vind ik wel grappig. Gewoon omdat het een leuk woord is? Precies dat, ja. En dat mensen zich daarmee bezighouden, ja, daar vind ik wel wat van, zeg maar. Ja. Tot morgenochtend 10 uur kan u via de site of via de app stemmen op het Zeeuwse woord van het jaar. En morgenmiddag wordt dan de winnaar bekendgemaakt. Kees Slager stopte bijna 2 jaar geleden als gemeenteraadslid voor de SP op Tholen. Hij was ziek en ging het rustiger aandoen, maar zou wel actief bij de politiek betrokken blijven. Dat liep anders. De ziekte sloeg harder toe dan gedacht, waardoor hij bijna geen energie had. En wij blikken aan het eind van het jaar met hem terug, maar ook vooral vooruit. Dit is Kees Slager, SP-politicus, journalist en schrijver. Dit is mijn lijstje. Dit heb ik geschreven vanaf landarbeiders tot en met deze. Dat is een boek dat ik over mijn eigen familie heb geschreven. En dit zijn boeken waaraan ik heb meegewerkt, waar een hoofdstuk van mij in zit. Of soms als ghostwriter. Ik heb bijvoorbeeld een boek met Emiel Roemers geschreven. Het kan wel, maar dat heeft hij zogenaamd geschreven. Maar ik heb het geschreven. Hè? Beste Kees, wat ben ik heel veel dank verschuldigd. Zonder jouw hulp was dit boek nooit uitgekomen. Wat een kanjer, Emiel. Hij werkte als journalist onder andere voor de VARA en VPRO, zat voor de SP in de Eerste Kamer en schreef het boek De Ramp, dat hij dit jaar nog helemaal heeft ingesproken en waarvan nog altijd nieuwe drukken worden gemaakt. Toch is zijn leven in het voormalige gemaal in Poortvliet, waar hij woont, meer stil komen te staan. Hij is 85 en heeft chronische leukemie en prostaatkanker.
De meeste mensen gaan er niet aan dood, maar mee dood. Maar ja, de meeste mensen, ik weet niet of ik bij de meeste mensen hoor. Dus dat is toch altijd een beetje riskant, hè? Heeft u het afgelopen jaar wel eens gedacht, nou, misschien is dit wel het einde? Ik heb af en toe wel gedacht, dit gaat helemaal fout. Nou ja, maar ik ben een redelijk optimistisch mens, dus dat duurde nooit lang. Hij kreeg 6 chemokuren en een immuuntherapie. Die laatste is goed aangeslagen, waardoor hij de laatste tijd weer wat meer energie heeft teruggekregen. Veel plannen heeft hij niet meer, wel een stiekeme droom. Ooit op mijn 18e werden de eerste gedichten van mij gepubliceerd. En daardoor heb ik nooit meer gedichten geschreven. En ik heb wel eens gedacht, misschien is dat een goede afronding. Misschien moet ik nog eens gewoon in de mood komen om dat poëtisch op papier te zetten. Maar ik ga me daar niet op vastpinnen. Waar zou het eerste gedicht over gaan? Die gaat dan over Tolen. En over dit, dan ben ik weer helemaal terug toch op het eiland. Ja, Tolen. Slager leeft zijn leven nu vanuit de gedachte, pluk de dag. Dagelijks genieten, dat is eigenlijk wat ik wil doen. En wie weet komt er dan een moment dat ik denk, ik ga toch weer schrijven. Ik ga nog een paar mooie regels schrijven over dit leven en over dit eiland, over deze omgeving. Maar misschien wel niet en dan is het ook goed geweest. Het mag ook zo ophouden, maar liever zou ik nog een poosje doorgaan. Ik heb geen zin, ik bedoel, ik denk nog niet aan de... Ja, ik denk wel aan de dood, dat kan niet anders natuurlijk. Maar ik hou nog van het leven. Ik geniet vrijwel elke dag. Bent u bang voor de dood? Nee. Ik ben alleen bang voor een lijdensweg naar de dood. Maar ik weet dat de dood, ja, dan houdt het gewoon op. 86 jaar geleden was ik er ook niet. Toen was ik eigenlijk ook dood. Maar zover is het nog niet. Slager werkt momenteel nog aan een memoirenachtige opsomming over zijn journalistieke leven. Het blijft maar zacht met temperaturen van 10 graden of hoger. Maar wandelaars die kregen vandaag in Zeeland af en toe een bui op hun kop. Morgen meer regen met dan ook kans op toch weer regenbuien. Zaterdag lijkt het op te knappen, maar zondag, oudejaarsdag, belooft het toch weer regenachtig te worden. En Zeeland is in de ban van een redelijk nieuw fenomeen. De lichttours van tractoren op verschillende plaatsen in Zeeland. Vanavond op Walcheren. En kijk op onze site of op onze app waar de volgende tochten zijn. En tot zover deze Zeeland nu. Deze week is het de Zeeuwse Documentaire Week, nog tot en met Nieuwjaarsdag. Om 20:30 en ook om 10:00 vanavond kunt u kijken naar de documentaire De Kunst van de Tijd. Over het opmerkelijke Covra-kunstwerk Metamorfose 2003... van de onlangs overleden kunstenaar William Verstraeten. Nog een hele fijne donderdagavond en heel graag tot morgen.